Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, nana sasaba yo koromo we wato wispo def mama serna. Anyong sufterna se barodi. We barodi not gogo mit zuid oost gogo mit west wispo def mama sernang. Ja we barodi ari story bani of you want doini amaka de kan luku en archi anyong sufterna sepsa. En mis do janga brarot. Ja, Master Gambo, ik zei taki, hoe de bagage de prespar news, maar volgens mij being, wat bar alades man ori na tracé, de diaspora, de senama zei tan tracé, we bar de ori, en de accident had de bangi de stoeruf ko archidentori, want senan zei sa, leg precies uit van sande. Uno de na no homa zei, we tak precies van het sande. En zo, Master Gambo. Asasande. Ja, Master Gambo. We archi maluku man, na nasa sabayo koromo. Wasani luku teabisma. Da isma dede. De asonsma ta doro wayari da de ga berpe, de go potuan bromchi, dus na wan herdenking. Isabitok of tasma friari, des mij doe desani in on familie doen en fasi. En no once man no mag blame you. Nee. If je doet. Dus dat is nou een kleine voorbeeld weet ik. Maar morgen grof wang 8 december tori. Ja. Ja. Dan 8 december tori. Dan nou sani nou beetje zonde die gebeurt in a kondere. En als rechtgeaarde burger dan ook stellen oplek nou een boemsani samsa. Nee. Want if je bi familie dan man rei expressie nanga auto naken chiri isabitok of waman tek wan gong of wan ora sute chira no sa sweetie Nee. 5 na tor dat brado Dat min op het boek helemaal niet, omdat hier no 8 december, ik zei taki. ja Alla 8 december, dan een herdenking de. ja De alle ding, familie, Ja. kennissen, senamang. Ja. Ik go bij één, dan heb je een broemtje, Ja. de tak den tori. Je weet toch? juist Maar dat gebeurt alle jaren. En Ja. zang val op, a jaar die sima zijn kambo. Jinto. Val op. Maar hier nog, voor Soetakasani, hoe arg ons man voor si, ja dat we gewoon varen. dat we go moro fara Het signaal is duidelijk. De president is afwezig bij de herdenking van de 8 decembermoorden. Ook de vicepresident van de NPS is afwezig bij de herdenking van de 8 decembermoorden. De vraag luidt nu, zijn ze aan de zijde van de moordenaars? Dus de arkisas man leg uit, taki, assemblée de fossi, taki, alla, de meeste politieke partijen, beslissing mango, ja go vertegenwoordigen. wa afvaardiging Juist, go, maar asan val op, ja, die zie dat we een partij nog go. Van je vindt dat dat jong yere jaso no mete yitaki jong abiji man say drain en grebi jong Zo. want de man voor 8 december na NPS'ers Dat die. en daar afside no go Je me vraagt me zich af, if NPS, de horeca kan zijn, of de mayor kan opdracht hier nog. kada man no want Visser? them Visser, you don't go. Want if you go, heb je een probleem. if we go me bro taki de afside Ja, hij zei direct. ja Dus- or the some verdef de afside Ja, toch? Dat man. da man no go Nee, toch? Maar Oh. Arki. Maar is er een vertegenwoordiger als er go. Kijk, eigenlijk in een go direct. Ja. Maar Wat namens. namens a partij Juist. Maar dat is niks op sa. wanneer je partij bij dan bewend toch Ja, toch? En de man bij de tegen altijd. ja toch Dan hoe de man die naar de regering. ja Dat hebben we moeite maar. Zo weten het ook niet meer. ze hebben je weggesloten Ja, helemaal. Dan maar klaar. weggeschoten. Ja. De man soroto man fi. Ves man fi. Ja. De man soroto. Beter. De man doet disi. Ja. Isabito. Make de man wiswasi. Isabito. Ja.
dan die dena de ja wat deze die a durfiteit, God forbid, dat je distancieert jezelf vast aan wat dat die doet. Ja. Want de president zelf nog goed toe. Nee, dat nog eens restrictie toch? Bueno. Want masar gaan we doen, de mij draaien een film naar televisie toch? Op 8 december. Ja. De chipe tante en is dong. Amnesty wet, hij naking. Ja. Hij naking, is dat weer toch? En naken. Ja. Dat want dat die a boonsa den doet. Ja. Maar nog kan toch. Metei. Want internationaal, me kutaka salek fasan mustaki. Internationaal de man ab one veroordeling. Ja. Isabi toch? En daarom me ka amnestiewet keur afbaka. Ja. Isabi toch? Want internationaal, wansani na nasa sabay yokromo want mga Frans betaki, da Frans tegi mitag masar gambo. Isab taki internationale wetten de tapa. A egi wet fi Israël. Iya toch? Ja. Da hoe kan je daar tegen gaan? Dus dat hij. Dan een rochatori, want plekken mga China. Metei. En daarom metei. Asan zij de mij draaien no op televisie. Ja. Abunja jeugd, omdat is dit toevallig met de presi. Ja. Dan we bepaalde jongens maar best doen. Ja. 20 jaar, 24 jaar. Ja. Daar hebben we actie met dat. Is dit gebeurd? Met dat kijken jullie goed wat gebeurd is. Dan weet je precies. Oh, is het zo erg? Met dat? Ja, dit is gebeurd. Je moet het weten. Als jongere. Als jongere. Moet je het weten. Im sabi want de ko brainwashing. Ja. De ko spoit geeft je in je hersen. Je sabi toch? Want het moest heten op de vlucht doodgeschoten. Ja. Ja, terwijl na lee. Ja toch? Want de was sorry ook toe. Meneer Bouters als doos kampie. Ja. En Megalesi. Ja. Dan Keerveld. Sabi dat alles zati. Kamperveen. Ja. Nanga trama slagveer. Slagveer, alles mati. Dat mas dat is militair gezag. Dat de mij tijd dat college disi. College alleen. Ja. College alleen. Dus dat is. Dus je verstaan. Het is erg belangrijk dat jeugd. En daarmee vind ik heel goed. Dat is dong, de locatori. Ja. En op de ik denk ik meteen dat dit was iets van de militaire toen. Ja. En militair dat hij. De man vormen een partij en een partij naar NDP. Ano de wat trafasi. De trafasi, dat NATO die wij leggen precies aan uit. Maar ja, maar we gaan ietsje verder. Ja. Want de vorige regering, toch? De vorige regering, de man bekritiseerde de man, maar de man bij commissies. Vorige regering. Ja. Is dat weer toch? Ja. Dus nou, waarom ik ook arkie, want klep toe, volgens mij leg uit. Waarom ik de archivos daar ook een beetje maar op. Oké, ko Archie, hoe kan je Vandaag heeft de installatie plaatsgevonden van de zoveelste presidentiële werkgroep. Tijdens de verkiezingen hadden ze beloofd dat de Bokenki-systeem. Wordt dit bedoeld met het Kenki-systeem om politieke vrienden, familie en loyalisten te bevoordelen met een presidentiële werkgroep? Terwijl onze AOV'ers hun beloofde verhoging niet kunnen ontvangen, terwijl onze studenten hun studietoelage stop is gezet, regering komt u uitleggen. Ja, dus u arkasma. En nou de man voor een andere heersani, als aan een commissie moro. Fanen. Werkgroep. Werkgroep. Ja man, werkgroep. Maar hier ja zo. Want mis don nana actie mi wansani. Sana verschil. Nana je Archie toch? Sana verschil tussen werkgroep en commissie. Ja. Dus Sami Everstang. Nou, Sheriff Sani. Natuurlijk naar Sheriff Sani. En Sheriff Sani, wat Sani mij doet, de mij eigenlijk de man die nog scherp genoeg. Ja. De mij brainwash de man, want het is een commissie. Ja. En een werkgroep. Ja. Die brengen naartoe verschillende zaken. Maar wacht. Dus een commissie is net stil. Zo ageert is stilstand water, de man doet noti. Nee. Maar een werkgroep en een werkgroep, dus dat is werkgroep. Ja, dus na dat. Ja, dat. Maar vorige regering, de man werd bekritiseerd, de man. Ja. Tak hier nou. Een commissie. Je paai man, je betaalt de mensen. Ja. Je paai de man voor de tori, een commissie. Ja. Maar een werkgroep, dan me vraagt me schrijf af, je paai de of je paai de? Je moest paai de man toch? Ik denk wel. Je moest paai de man. Ja toch?
Dus, Amano, libe also kost de lukutante Jenny Fessi. dus aan een schrijfsituatie, PB pa je man als 6.000, 8.000 gol of 9.000 gol. Ja. Dat schrijf je op. Dus je legt afvallig uit dat je een danga commissie. Maar je zet werkgroep. Alles werkgroep de. Ja, Werkgroep voor bestrijd armoede. ja. Dat ook te hè? Sotsani. Armoede. De bestrijd armoede. Armoede, ja. Terwijl de creëer armoede. Dus Gooi na konde. dus volgens mij de moga Lelydorp, Rangulanweg, Flora. Ja. En dan mo accident. Je pina no. Ja, Dus ja, van pina. we zitten Wat zet die kom? we zitten al veel verhoogd toch? Oh, verhoogd. Ja, toch? Oh, auto 8000. Ja toch? Dus De- dat na tori. De score op jotjes aan money. Ja man. Ja man. Ja. man. Ja. Oh. En RVI ook kom baka. Alla de sanate ko dati. Oh, dus a werkgroep voor armoedebestrijding. Ja. O zet dat. Ja. Want Sambi Sanchar de Sandisi. Ja. A 1000 golf de corruptie. Mhm. A verhoging voor AOV. Ja. Isabi toch? Mhm. RVI. Ja. Nadat a vorige regering bij Taki. Mhm. Jullie hebben ingeleverd tijdens COVID. Ja. A crisisperiode. Ja. En nu a Sanwani. Mhm. Dus dat gaan wij als regering teruggeven. Ja. Maar no die kon. Mhm. Die poerding. Mhm. Isabi Ja, toch? ja. Die poerde sani. Ja. Dan nou je zet een werkgroep voor armoedebestrijding. Ja. Wie houdt wie voor de gek? Dus dat was wat helemaal tjare toch? Ik zei takkie toch? Ja. Dus als aan het bezettingbaar, je zou terugkrijgen, Ja. dat werkgroep, of dat schreef sani, alsof de euro toch? Ja. En dan moet ik hier nou, scorpje, je kies 8.000 gulden baka. Wat zijn gebeurd ja sangami? Want om Nederland ze bel met elkaar nog hordes maar die ze hoor was spot. Natuurlijk toch? Dus dat want dat ik kon ipuren. Ja. Je jewan tranen de potembaka. Ja toch? Dat heeft de werkgroep gewerkt. Die heeft werkgroep gewerkt. Ja. Maar dat je vlakatra regering afessie. Same, Dat kan nog bij doen boom. Same sasani. Asa. Daarom is dat een werkgroep toch? Hey, dis na lekte da bagacha. Ja toch? Bakauso. Ja toch? Na bakauso politiek. Ja toch? Dat Isabi toch. Want me feni toch. Want me luku toch. Me volg Ja. wereldpolitiek. Ja. Ja. En de konder die da fesi. De ka fesi. De biji konder. Ja. De voor een man bij een president bij de of een minister bij de dan man bij een beleid. Ja. En dat beleid ben boom. Atraman die kon een president. Ik go door aan beleid. Ja. Ino kan krake af a fesi. Mhm. Dat die kon de je jewan tranen. Ja. Omdat die krake af. Ja. Maar isap tak a de noodzakelijk fi doe. Ja. Dat ine doen. Dat je krake af. Dat je jewan tranen. Ja. Sasani ook. Insen. Wie houdt wie voor de gek? Ja, de mij denkt dat de horen volk afspoort. Mino denk De jara. mij denkt dat de horen Want volk nana teje mitaki Bragambo. Asansa we shijaso. afspoort. Disano nyong pasiara. Na las pasi. Na pasi na olo. Olo tape. Want je no mas argamo. Je si sepsa onderwijs toch nu toch? Ai. Je leest toch sepsa onderwijs toch? Van minister. A minister pura heer top. Ja. A heer top toch? Ama pura airtop. Ama pura top. Dat sadu. Dama po trama da pe toch? Ma wakti. Di matori. Even kita tori. Nee, no. Oh. Me kon want jere jas. Ai. Dus jere. Ai. Isabu ayar to betaki binnen een paarse bedrog. Toch Ja. de man van exie. Ja. Dat allemaal een beetje zijn beurtvoeterminister. Dat doe betaki. Ja. En doe beetje sana fesi. We no. Mhm. Dat ben gebeurd. Ja. Dus nu in NPS, de man teka san dat abara. Oh. Ja. Dus nu, die afvolk no kies you, Ja. dan mi e persi pot dape. Dus zij want hij dus de man bij de tableis voor Trump parlementariër. Juist. Oké. Dan? Dat die de man of feni. Ja, de Nodoro. De man of Doro. Aha. Dat als beloning, Oh. omdat die bij wakker met die bari na verkiezing. Ja. Etak don sani. I voorzitter Loweli Baboto. Ja. Alla de sandati. Dat kon kiezen volk. Ja. En voor ondersteuning voorzitter. Ja. Voor meka monsterverbond zei tegen no. Ja. Die sabi dat de man beloning no top. Ja, maar hier no. Je bent de tableis Ja. voor Trump parlementariër. Ja. A volk. Zie dat je na minoti. Yuna menoti. Uno wani dape. Uno Una- wani. Yuna ni ente Uno kapito. wani dape. Ja. Dan a voorzitter takieren no. Aangezien je bent tableis. Ja. Dan we poti dape. Ja. Pudu sang. Huh? Pudu sang.
Kan hij ego dora tapales dat de onderwijzer stem je dan. Ja, no? Ja. Maar dan zou je doen dat. Zou je doen dat, want hij heeft top goeie. Zou je doen dat. Hè? Zou je doen dat. Binnen een voorjaar. Jere no. Nee. Onderwijs no, met de actiesyndicaat. Dat syndicaat legt de uitzending doen. Ja, no? Ja. Ja, want minister legt bepaalde zaken uit. Toch? En jere no, usabi, van Mirma usabi, a regering is kong. Nooit dan presenteren een plan. Nee, asan dat no de. Ano de? Nee. Next no de. Planbureau. Alam mij doen dat zo. Ja. De mij verdef dat planbureau. Ja, no? Ja. Dus next gewoon mijn kong, maar dat moet doen klaar. Nee, aan mijn rechercheur. Dat is 100%. Ja, Allemaal. aan mijn rechercheur. Ja. Dus mim leg nana, Hey. aan mijn opnelis, Hey. mim baba, alla de maand mim leg de uit dat mes rotomang. Oh. Lekker de bevoegd. Oh, dus dat die. Ja. Maar hier nog wat. Mijn ine woroko. Hey. Isaba sandi de mijn kasantoli atu futburichi. Isabito. Dat test me op sa want ama lesi. Ja. Amane woroko dat test me op sa da my fara wan bon toroe. Ja. Dat boy make it bari want hij artera bon toroe tu. Ja. Dat test me op sa tak ay woroko yara. Ja, slik even ook. Oké, Ajes leke woroko. en daarom juist, hoe fusen heeft sa, hoe sabi dat de regering is nog een plan. De man op want jere. Meneer, even zien bij meneer Curry, minister Curry, Ja. hij legt bepaalde zaken uit, op radio, tv, hij legt uit, Ja. van zit aan ministerie, toch? Maar hoe fusen heeft sa, hoe een plan jeng. Ja, dat wij jeng. Een plan zou abiji, minister Curry, hier, Arkoebong. Want je tak over onderwijs, je tak over sma, zij trooi door dat strategisch Ja. corruptie. Ja. Hier en nou, aangezien in dat plan dat je Sem doe, in dat onderwijs, je begin leren de man dat pas scoren. Dat hier en nou, je begin lagere school, Ja. je leert de ching, Ja. voor het trooi, de prop, Ja. op straat Ja. en naar scoren. Ja. En op pisten dat Tesha sana te gebeuren, en nu heb je ook te doen bij jongen, Ja, doe bij jongens scoren. dat juffrouw Echaiga Drosé, Ja. en raap Aladdin proper. Ja, dan moet je zo oprapen. Oprapen. En de ton. En in de ton. Zo je leert de ching. Ja. Zo je leert de team. Maar je kon op televisie kon leggen door radio dat je ziet doti op straat. En a plan sab in absentie, in pot sanctie toetok. Ja toch, want bijvoorbeeld de score. If je tranga yesi, Nee. in een laptop, in Nee. een archie, Nee. in onhebbelijk. Ja. Isabi toch? Ja. Dan meneer Saptaka ukuda pe doti. Ja. Dat de mij zijn niet gewoon hark. Ja. Dan moet je het gaan schoon. Dan leer je het voor een andere keer. Dat mim let op Ja. en minom trowe doti. Ja. En dan, doordat je leert dat tiga oso Ja. is dan een man of een pijn auto. Ja. De po friwang prop ga dorosi. Dat je corrigeren. Dat je corrigeert, Ja, ja. dat papa of mama, je kan dit niet doen. Heb je Want op corrigeren. school mogen we het niet doen. Ja. En ook op het erf thuis mag je het niet doen. Juist. En het begint altijd. Dus minister Curry, zo wat leg je uit? Als je een scoren, Ja. nanga osso. Ja. Dat bij bij Ja. Isabi toch, dan heb je een schoon milieu. Ja. Isabi? Ja. Maar if je denkt dat je collega was aan uit, Isabi, dat je santoli atu voetboertje, je make ik bari zogenaamd je worko. Ja. Isabi toch, doe dit. Ja. Godwasan dat hij mag teka plan gratis. Gratis en ik zorg goed dat je take tante Jenny dat Ja. komen qua tori dat je er even terug dat het op straat is. De man chisio. Maar tisi, zo men in pai. Ja. Dat heb je o je piu, Ja. mama en papa. Ja. En asans dat die teres ma troe de biggest ma. Ja. Dat een pai wan bedrag dat je direct als een corrigeren klaar. Want Wet moest de. ano, tide jaar weta kasani. 9 jaar de bezig ba meneer Curry. Ja. Minister Curry 9 jaar mee bezig. Dus Kan dan ano be archunu. de Arkuno. Ja, de archi. De Arkuno, de Shisepsa. Ik raad toch? Arkuno, de Shidaki Unu, bij de bezig na volgen. Maar, Uno bij die naar regeren. Zo, maar kom terug even. Een change systeem. Zo tjeetje. Dus de man, dus commissie trouw werkgroep. Ja. Maar want er change. Zo tjeetje. Dus corruptie netjes amon moro. Nee. Dat I want change. Ja, dat tjeetje, ja. Ja. Nou, tjeetje. Maar isabo men bijisma. Maar. Potisma. Dus na money man, het doet sanga potisma.
Dati. Want om mijn potis man, die go len money na bank. Ja. Ja? Ja. Fugo bij a grondlanti. Mhm. 25 golu 1 vierkante meter. Ja. Want Ja. abede omendala abede fossi. Mhm. Maar anogodoro. Mhm. Da a regering die psa, Mhm. poten 25 golu 1 vierkante meter. Mhm. Dat is maar go len money. Oh, Ja. mabanyi. Na bangi. Fupai. Paya notaris. Ja, notaris in pai. Moises ya. Dat you di abi you money. Mhm. You masara abe money. A somet taka sanito. Mhm. Eh? Mhm. Fai masara du kone mones punt 2. Mhm. Mam sap taka no zuiver. Mhm. I verstaan. Ja. Dan you ab you money de na trobanga nana sa ba yanga koromodi. Die taki mi ab moro recht. Mi gron is tegen waarde. Mhm. Want outron eigendom. Dat is stoppa sani God forbid. Dat is dat kan. Ja, maar dat is even money saris mo goleni dan. Sep sa. Eh? Want de man leno money toch? Ja. Maar dat is een stop daarvan. Banko de net je want in paya mandati. En dat En gron- notaris. Want dan moet je paya notaris. toch? Natuurlijk, ja. Ja? Ja, ja. Zo, dat krututori. Ja, want dat is maar een probleem. Ja toch? Ja, helemaal. Helemaal eens. Want notaris verdienen money ba. Ja. Dat man kot puruk ba. Mhm. I verstaan. Ja, we vertatori. En dat lanti elasi. Ja. Want lanti mchisi. Mhm. I verstaan. Altijd. Altijd laat hem kiezen. Dat is opsa. Dat is man tan zomaar. Dat tamara yogot nap ne mo fodor takam ko stemji. Alles is gewoon dat hij. Ja toch? Dat is man kon stemji. Stem voor die vernietiging. Stem je a change. Ja, change. A change het dan zo. Ja. Die is al las pasiara. Met tegen. Je verdwaal. Maar je vraagt me zich af. San. Kijk nou. Als je architect. San dit. Je hebt toetrouwen eten toch? Die. Wat de man De maat net tel. De maat aspect en bonen. Je hebt basaron naar economische zaken. Dat Ja. Weet ik veel trauma. Dat Ja. Zeg de man heeft ook niks. Nee, en omron niet tak mine broko met dan ook nog mino de na regering. Niks. Klaar. De regeer. Oh. Ja. Dus een maand na Torobi. Man. Ataramang sabe ka me kwansani. Nee. Wan miko yere wan tori. Aha. Taki asinal ko tori. Aha. Ja, maar taki het mag geen NPS-project worden. Oh ja? Het is van de NDP. Het moet een NDP-project worden. Dus dan met pot Rusland afzijt met bromming. Oh ja? Ik fluit hem af. Oké. Oké. Dus je begrijpt. Nee, we krijgen wat hoor. Je snapt het toch? Uh-huh. Maar, afzijt die de man bro Rosha. Dat want taki er schulden. Ader in het gras hoe betakenkba. Mhm. Nanga China. Ja. Je snapt het toch? Ja, ja. No me grapjara. Mhm. No pre. Ja, ja. Dus, wasan de. En met de 100% zeker. Want als schuld er schikken naar China doekba. Ja, ja. Maar de man die zwaar go doen Tarasani. Mhm. En Theo doet Tarasani. Ja. Dan lijkt hij sap dat ja geldschieter toch. Ja, ja. Isab ja wan los maar de pen pas het aan geldschieter. Ja, ja. Dan maar pot je onder druk dat je no. A pen pas het aan mi. Ja. Declari. De klari no mango tek money. Show. Dan mi eluku ji sana saldo di sanga dati dan me tek mi money. Ja, ja. En na dat mi denk dat kan de kan kompsa dat je no. Zerna otron pen pas voor de snezi. Ja, ja. Isabi toch. Dus dat lang dat is Iwan Lenny toch. Mm. Want ja probleem toch. Ja olie. Dan moet je olie. Ja. Ja busi. Moet je busi. Ja, ja. Ja go to. Moet je Maar dat heeft zijn, maar hier, no, maar dat heeft zijn afvolg, want dat afvolg ook klaar, omdat misschien ook ba, tak as afra, want je kunt nog maar mo, tegen een winkri, Ja. of je gaat prima zeggen groento, Ja. want chikoro zo, even gegeven tak, Ja. ik ga lukken naar winkri, dan me vraag me zelf af plus, daar heb je actie, weer het trouwende, het trapartij, de toe Man trapartij, dat na me noti. omdat je no basaron, Ja. maar me leggen toch van mosita sanito. Ja, maar parmeser taki, Nee. de man op bij auto, Nee. na de gebruikte auto, de mij gebruikt. Ja. Dan met de man jammer, want de auto dat go do controle toch. Nee, maar de auto dat parmeser is not aquí, dat de auto dat hij na één, na een partij één. Wat? Ja toch?
Nou, in partij hebben toch? Oh, Sa- dus sa- dat basaron netjes noti. Nee, maar amang Morocco. Dus waka. Dus ons waka doet het Dus hoor. daar mij waka. Ja, maar, hier no. Ama net ak next. Ama stil. In de ere was af, mati. Dat is zo tori disi. Ai. Dami vindt dat je street media. Nanga moest de man te tori. Ja. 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 Nanga soort Nanga netitori. neti tori. Ai. Dat de man gaat op de sand disi. Ja, natuurlijk. Want de man gaat op de sand disi. Nee, maar de man leg uit. Waarom de man leg uit? Maar voor netori toch? Ja. Ama leg uit dat keer no. Want meer mi arki basaron. Basaron leg uit dat keer no. Mi e uroko na alle de man sandape mi ano curry. Mine. Oké. Oh. Ja. Amatak ano curry. Nee, dat me denk dat hij. Ja. Me denk dat. Want Ja. amataki, Ja. mine pur no was madape. Curry tak me pur toch? Dus dan Curry denk le pur. curry, ane denk le curry. Nee, curry. Maar a netori, maar Ja. a netori man taki. De masa dape, Ja. de mij stora proces, ama de mana vorige regering man. Ja, dus de man stora proces. Stora proces. Dus, Dus, maar de man die aantak de man no de loyaal. weer no minesa. Want dat er na mij hoor dape. Dat mga volgens ama fu a netori. Ja. Ama tak ni, ama na pang partij tori na ma partij, ano na sana ma dape na partij man. Na partij. Ja na partij man. Dus wakti. Iwan temi taka parsa bo drok mot awan planeet sa kakag aser nang. Dus ala de wanati, ama venati ipura man, ipur ala de smanape, Ja. want is mijn stora produce na de smanati. Nee, maar seref man net tori. Hey. Betaki ja accommodeer de man voor want de man be mek propaganda. Dat ook toe. Dus if you no sab noti, Im go i dape. mek i bara starati, Im go. i data pon song turk, Ja, of im i go. skrif wan lop bau, Im i go. sabi Ja. Dat walo racisti sani, Etro econoom toch. de dron econoom, Dat je me bari. of psycholoog, Ja, ja, ja. I dat radu. datara. Ja, maar is dat bepaald de mati. Ja. De man rechter, de man afkati, de man Ja, dat ala des aan dat. Ja toch. Mijn nappe, mijn leg uit hoe het moet. Ya wang, kutaka sani ya wang. Ja. If you look at man, yung no iti waka no, isina lente no no, Hey. de waka wan bus pasi. Nee. Ye ferede. Ja, no? Ja. Ja. Meteen. Dus Waka hier. chaka chaka. Achaga, achaga. Ja. Dus meteen, if you look at man. Je berekent dat je. Hier, no. If de man, ala de man in zee. Ja. Econoom, ala de man, datra de man, de ala sani. Maar toch wan plan no de? Hier, no. Is sapseepsa, ekort leg uit. Ja. Ekort leg uit. Inflatie. Inflatie gro. Agro, abe de 6% toch? Ja, no no 12. Ai. Maar dat zou je doen. Plan no de. Dus dat is toch plan. Isap de man die bere de brokop. Bronfiets. Ai. Fossi. Ai. A bronfiets. Doti fala se wil bene ne si pes krufu de. Ai. If he was a brom dati. Ai. Hij lusu pisi. Oké. I verstaan. Maar dat is wat hij mag zeggen. Dus de man no man make plan toch. Oh, plan no de. Plan no de, want if de man make plan. Nee. Dan gaat dat de rammelen. Ja. Want ze begrijpen het niet. Dus dat is. Ja, eigenlijk wel. Ja, wil kunnen. Alla de sansa de man tak voor de verkiezing de sansa de man be bash Sado a seti. regering. Fado seti, fado disi. Ja. So loss of flood. Met hij. Isabi. Ja, maar daar gaan we. Eigenlijk. Zo met Tori de Taki. Ja. Maar Ayuru no dit ook. Akele kong. Dus dat is. Dus dat is. Ja. Maar ja. Nana sasa ba yokromo ko dorak ba fa programma we taki garantani. Ma knopo buna yesi. Or bunsa we teji. Want mino konji 60 neji. We teji de ware. En ye shi ade fus adef lazy ade fus krifi. En de jongwang sami wan leg de uit. Takuno tekasan mek garap. Isabitok. Want uno wani fitrong parker wachter tamara. Yes, parker auto na starati na de santu no want dati. Want wan go son to volk abi goeie gezondheid van oudu. Nanga gezondheid zorg van oudu. Nanga onderwijs. De zijn dat belangrijk. Atje man lukumang. Dus uno me garpanga de sanati. U leer onderofeni uit sabe mitunu. Mekti dena dei. U de in wan goli, u de in wan dipi, dat de tarawan di e mek moeite fu mota ini, da ya de service ma dis di kos dono, de man di meka monster verbond, e sukuf druk op pot bakaga ini, u da ai. En wansan sa mete yunu, boita da ai,
Trusiani na grom, pranuansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. En one advies, gezinslandbouw. En jepi, hoe de drie sase angase, hoe majo grom. Drie sase angase, dat we prant samen. We go bij mes samen. We doen sani. En in een praktijk tak je go prani, taya, napi anga de san de duur wayari. Nee, u pran gruntu di ka sorgu tak ala de u kan go inu tuin u de drie se anga se gezinslandbouw we doen. Ja, na moeite je meki. Met baru odi, met taku grantani, te wantralisi en mine na mazar degnetik gambo. Ja, famir man waktak baga, liksam betek ba om een jaar de bezig het takang afvolk. En we hebben een plan, die Masra Keuri, minister Keuri, we leggen uit ba een plan, sam doe, even argonu aan ouderlijk zeker. Dus nogmaals, senamang, ook kinderen onder trouwen door die substraat. Hoor een kondre kring, een senang kondre deka nak tapi bof dat mi nou een echte senamang, met taku grantangi en te wantralis baga. Get up, stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man.